Winkels ontvangen toegankelijkheidscertificaat. Bilkorf wint bekerduel. Het is vandaag 10 oktober, dit is het Pil & Maas Journaal. Na een piek in de maand mei van 76 diefstallen is het aantal fietsdiefstallen in Venray flink gedaald. Mede door de actieve houding van de politie, de inzet van lokfietsen en de aandacht van de campagne Fietsvoetsie is dit positieve resultaat geboekt, meldt de gemeente. Die extreme piek in mei had te maken met 2 groepen Polen die veel fietsen hebben gestolen. Van die 76 gestolen fietsen heeft de politie er 30 teruggevonden bij meerdere verdachten. In juni werden er nog 27 fietsen gestolen en in juli daalde dat tot 12 stuks, waarvan het merendeel in Venray. In de maand augustus steeg dit getal weer naar 36 stuks. De 2 dadergroepen worden door een flexteam van de politie in de gaten gehouden. Ook wordt nog steeds een lokfiets ingezet. De politie heeft intussen 45 mensen aangehouden. Per jaar worden in Venray maar liefst 1200 fietsen gestolen. Deze week is het de Nationale Week van de Toegankelijkheid. In Venray werden daarom vandaag toegankelijkheidscertificaten uitgereikt aan winkels die voldoen aan de eisen. De opening van deze Nationale Week van Toegankelijkheid vond plaats in de Schouwburg. Margriet Halverhout, projectleider van het gehandicaptenplatform, nam het woord en gaf het verloop van het project weer. Zij is hier al jarenlang bij betrokken en vindt het heel belangrijk dat winkels goed toegankelijk zijn voor het publiek wat minder mobiel is. Winkels moeten het belangrijk vinden dat iedereen klant kan zijn. Dit jaar zijn een aantal winkels in het centrum geschouwd. Als ik het goed bereken zijn het er 44. We hebben 57 winkels geschouwd in het voetgangersgebied en er zijn er 13 die zijn afgewezen om bepaalde redenen. Daarna kreeg burgemeester Hans Gielissen het woord. Hij was enthousiast over het project en zeker ook over het feit dat leerlingen van het Draailand College hieraan meewerkten. Hij benadrukte hoe belangrijk het is jeugd positief te betrekken bij diverse Venrayse zaken. De leerlingen van het Draailand College zijn voor hun maatschappelijke stage de winkels gaan schouwen. Om voor het certificaat in aanmerking te komen is werk aan de winkel. Jazeker, daar hebben wij speciaal een checklist voor. Die krijgen van tevoren de winkeliers ook uitgereikt. En daar staan een aantal gegevens op waarop wij controleren. Dat heeft te maken vooral met doorgang tussen rekken en dat soort dingen. Of de toegangsdeur goed te gebruiken is voor mensen met handicaps, ook voor visueel gehandicapten. En er zijn maar vaste afmetingen voor. En die gaan we dus controleren of dat voldoet. Het is niet altijd mogelijk goede aanpassingen te realiseren. Nou, dat is vaak heel moeilijk, omdat een aantal oudere panden sowieso al bouwtechnisch dat er niet meer kan om aanpassingen. Maar we proberen wat aanwijzingen te geven, zodat de winkelier zelf hier een initiatief kan nemen om die verbeteringen aan te brengen. En hij kan ons advies krijgen van de vereniging om er wat dingetjes toch te veranderen. En dat zijn vaak maar kleine dingen. Ik zal zeggen, geen pakjes in de loopgangen te zetten. En zeker met deze tijd van Sinterklaas zie je dat dat weer allemaal toeneemt. En dat is voor mensen met handicaps, rolstoel of wat dan ook, zeer lastig. Margriet Halverhout vindt het van belang dat er een echt certificaat komt. Als we het in de voorruit doen, dan kan iedereen zien dat deze winkel toegankelijk is, bruikbaar is. En dat iedereen daar gewoon naar binnen kan. En dingen doen die hij wil doen. Blij verrast waren de winkeliers die een certificaat in ontvangst mochten nemen. Het is natuurlijk een grote eer, maar we doen er wel alles aan om dit te verdienen ook, hè? Dus ik ben er blij mee. Nou, daar zijn we heel erg blij mee, zeker als Wereldwinkel, dat wij daaraan hebben kunnen deelnemen en dat jullie ons daarvoor benaderd hebben. Daar zijn we gewoon heel trots op dat jullie in het centrum van Venray ons als Wereldwinkel ook op deze manier erkennen. Fijn. Ja, heel fijn. Blijkt dus toch dat er inderdaad, dat we erop gelet hebben dat het voor iedereen toegankelijk is, ook voor mensen met een handicap. De gecertificeerde winkeliers zijn tevreden, maar blijven graag alert en openstaan voor verbeteringen. Nou, op dit moment eigenlijk niet, want ja, verbeterpunten, daar heb je natuurlijk ook vaak te maken met investeringen. En mijn dochter heeft deze winkel en ja, ze is pas net begonnen, dus je kan je niet zomaar alles veroorloven in één keer. Maar ik ben blij in ieder geval met dit certificaat.
Nou ja, er zijn natuurlijk altijd dingen die verbeterd kunnen worden. En als ik dan vanuit mijn rechterooghoek kijk, dan zie ik daar bijvoorbeeld een kaartstandaard staan. En die moet wel eens nog eens een keer aan de kant geschoven worden. En dat zou een verbeterpuntje kunnen zijn. Maar de winkel is natuurlijk niet al te groot. Dus we moeten ook woekeren met de ruimte. Dus wat wij doen, als er iemand niet door zou kunnen, dan zetten we met heel groot plezier even die molen aan de kant. Altijd, ja, altijd. Ook de vluchtroutes, alles, gewoon constant in de gaten houden toch wel. Want je krijgt vracht, het staat in de weg, noem maar op. We proberen er altijd wel aan te denken, ja. Het project kan door de intensiviteit maar 1 keer per 4 jaar uitgevoerd worden. Het gehandicaptenplatform hoopt dat in de tussenliggende jaren gewerkt zal worden aan verbetering van toegankelijkheid van de winkels in en om Venray. De dorpsraden hebben goede hoop dat de kermis in 2015 kunnen doorgaan. Ook al is er op dit moment nog niets geregeld. Deze week sloot het kermisseizoen traditioneel af in Wansum. Het betekende tevens het einde van het 3-jarige contract van de huidige exploitant, de Gebroeders Rechter, met de gemeente Venray. Een afvaardiging van het dorpsradenoverleg had onlangs een gesprek met de gemeente over de aanbesteding. Het bestek is opgesteld en kermisexploitanten kunnen nu inschrijven. Ondanks dat het kort dag is, verwachten zowel wethouder Aik Busser als de dorpsraden dat er voldoende gegadigden zijn om in de Venrayse dorpen weer een kermis te laten draaien. De korfbalsters van de Peelkorf wonnen donderdagavond het bekerduel tegen Klimroos. Op Sportpark De Vlies in IJsselstein werd het 13-12 voor de thuisploeg. De gasten uit Hoogloon namen in de eerste helft een 4-6 voorsprong. Na de pauze toonde de Peelkorf veerkracht en bereikte door de zege de kwartfinale om de beker. 13-12, proficiat. Ja, dankjewel. Eindelijk, maar dan toch. En je weet natuurlijk dat die overwinning een keer moet komen. En we hadden iets goed te maken tegenover Klimroos. En ik ben blij dat we gewonnen hebben. Jammer dat het geen competitie is. Ja, uiteraard is dat heel erg jammer. Maar goed, dat weten we van tevoren. Het is een bekerwedstrijd. Je gebruikt het een beetje als oefenwedstrijd. Maar voor ons was het ook echt wel een beetje van... we willen gewoon winnen van Klimroos. Want we hebben in de competitie onnodig van hun verloren. Tineke Roffel kwam aan het begin van dit seizoen naar de Peelkorf. De voorbereiding op de veldcompetitie in de topklasse was kort om goed kennis te maken met de kwaliteiten van het team. Ja, dat is ook zo. Ik had dus ook echt gemengde gevoelens toen ze kampioen werden. Je weet natuurlijk dat die meiden dat willen. Maar voor mij als trainer betekent het wel dat je er gewoon meteen moet staan. En ja, dan is de tijd eigenlijk te kort om al je stempel erop te kunnen drukken. En dus daar hang je nu een beetje tussenin, tussen wat er was en wat er komt, zeg maar. Na 6 opeenvolgende nederlagen in de competitie is de bekerwinst een opsteker. Roffel was blij met de zege en de prestatie van haar team. Maar de instelling was ook eindelijk van er voor elkaar willen staan. En dat is de enige manier waarop je kunt winnen. Wat is het voor een team, het nieuwe Peelkorf team? Ook voor mij was het heel erg wennen aan hun en zij aan mij uiteraard. Ik ben gewend om met opdrachten te spelen en te trainen. En het blijkt dat zij daar dus niet zoveel ervaring mee hebben. Dus daar zijn we met z'n allen hard aan het werken. De Peelkorf staat laatst in de topklasse. Toch is Roffel ervan overtuigd dat de vereniging topklassewaardig is. Ja, we kunnen het wel, maar hier en daar ontbreekt het geloof in eigen kunnen. En we hebben heel veel moeite om de gemaakte kansen ook werkelijk af te maken. Nu de zaal in en na zondag nog 1 wedstrijd buiten, dan de zaal in. Dan gaat het weer even terug de hoofdklasse in. Ja, op zich is dat niet zo erg. Ik had het liever andersom gehad, op het veld hoofdklasse en in de zaal topklasse. Maar daar hebben ze het vorig jaar niet gered. En we gaan gewoon vol goede moed proberen dat verloren gegane terrein terug te winnen. Dus op naar promotie weer. Dat is wel de doelstelling. En dan nog de tweede helft veldcompetitie. Doelstelling daar, klassebout? Nou, er gaan er 2 uit. En als ik heel reëel moet kijken, dan zijn alleen Klimroos en DDW zijn eigenlijk gelijkwaardig. De anderen, daar kunnen we tegen stunten. En dat kunnen we. En als we dat doen, dan kunnen we natuurlijk klassebehoud bewerkstelligen. Als niet-Limburgse bevalt het Roffel tot nu toe uitstekend bij de Peelkorf.
Ja, ik woon in Brabant, ben ook geen Brabant. Ik ben een echte Friesin. En ik moet hier en daar natuurlijk wel een beetje wennen aan het zuidelijke. En nou is er niet zoveel verschil tussen Brabant en Limburg. Voor mij in elk geval niet. Het bevalt me heel erg goed. De insteek van die meiden is optimaal te presteren. En ja, dat is ook een van de redenen waarom ik graag hier naartoe wilde. Omdat ik een sportieve uitdaging zag. En ik hoop dat we die met z'n allen waar kunnen maken. Vandaag een tevreden coach. Vandaag een tevreden coach. Zondag 12 oktober speelt de Pilkorf de laatste wedstrijd in de eerste helft van de veldcompetitie in de topklasse. Op Sportpark De Vlies is om 3 uur Bikwik te gast. Voor het nog puntloze de Pilkorf wordt het een lastig karwei tegen de nummer 3 van de ranglijst. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Op zaterdag kunt u om 7 uur en om 10 uur kijken naar de documentaire Ruimte voor de Maas. En deze wordt ook aanstaande zondag om 11 en 2 uur uitgezonden. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond en de komende nacht is het droog en vrij helder. Het wordt ongeveer 8 graden. Morgen overdag is het overwegend half bewolkt en kan er in de loop van de middag en avond een bui overtrekken. Tijdens de zonnige periode komt de maximumtemperatuur uit op ongeveer 19 graden. De zondag begint zonnig, waarna sluierbewolking zal ontstaan. De temperatuur loopt overdag op tot ongeveer 18 graden. Uiteindelijk is het geheel bewolkt en tegen en vooral in de avond valt er vanuit het zuiden regen. Een hele fijne avond, een fijn weekend en graag tot de volgende keer.